het mooiste was ze uit andere culturen has opgestoken? Eigenlijk dat we allemaal hetzelfde zijn. Je moest durven te genieten van de verscheidenheid. Ja, dat gebeurt hier ook. En we moesten eigenlijk, we merken bij ons, we hebben veel leerlingen die komen uit oorlogsgebieden. Die hebben echt de andere kant van het leven gezien. En dan, ik zeg wel eens, niet om ze tekort te willen doen. Ik heb ook 15 jaar in het reguliere gewerkt. Maar wij hebben de leukste leerlingen, want we hebben geen Nederlandse leerlingen. Nu zeg ik het heel gevaarlijk, dat snap ik. Maar een Nederlandse leerling heeft het nooit zo moeilijk gehad. Papa en mama, je geld, hij had een iPad, hij had een telefoon, hij had eigenlijk alles wat hij wilt hebben. Hij had het eigenlijk zelfs te goed. Hij is niet meer gewend om af te zien, om keuzes te moeten maken die hem verder helpen. Alles is hem eigenlijk altijd voor gezet of tamelijk geconditioneerd dat er kunnen opgroeien. En dan merk je toch, als je met mensen in contact komt, die echt wel... Kijk, als een leerling tegen mij vertelt, ik kwam thuis en het huis was gebombardeerd door een Amerikaanse straaljager, dan snap ik dat die jong alleen hier is gekomen. En dan zeggen wij, die vluchtelingen moeten terug, want het zijn wel Oostbondgenoten die dat door paraat hebben gemaakt. En ook Nederlandse F-16's hebben in bepaalde gebieden geleefd. En als ik filmpjes zie van jonge lui die door de Sahara gaan, die zitten in zo'n Toyota pick-up, hè? En ene zit op een knieën, ene zit op een shoer en ene op een nek. En dat gaat gewoon door, die stoppen alleen voor te tanken. En als ze het niet was, weer onder het rieën gewoon in de zandbak achtergelaten. Nou, dat soort verhalen krijg je ook terug te horen. En dan denk ik van, ik ga je druk te maken over een lockdown, snap je? Maar ik maak me meer druk over dit. Het is wel grappig, want daar is het nou over, hè? Die geeft les Nederlands aan een NT2. Nederlands als tweede taal. Je moet eerst Nederlands leren. Ja. En die Grieks, de meest uiteenlopende mensen uit de meest uiteenlopende landen die dich in de klas. Ja, alles. En daar is het over oorlogstrauma's. En het gekke is, die trauma's zijn schijnbaar terug verdrongen. Daar merken we heel weinig van op het moment. Tenminste, wat bij ons op school zit. Hè? Want als ze eigen trauma hebben, die redden het soms nog niet tot school. Goed. En dat staat dan te vertellen in een Lego Blues corporaal eerste klas volgens mij, of niet? Ja, soldaat kanonier eerste klas. Oh ja, kanonier. Als ik nog eens moet doen, dan was ik ook dienstweigeraar. Ja. Deze man van ikzelf geweest? Ja, 88, 2 was ik. Oké. Lang geleden. 89 Ian. Nou, kijk. Kanonier. Kanonier. Wat? Luchtdoelartillerie, landroverchauffeur in Ede-Wageningen. Ja, Oké. Laro, hè, zei ze. Vliegtuigsgezoet, ja, de Laro. Laro-chauffeur. Vliegtuigsgezoet ook scheren. In theorie dan? Ja, goed. Of heeft ze wel eens wat uit de lucht geschoten? Ja, de vogel bij de chatterie. En dat was in datzelfde jaar. En toen had ik, dus ik stond bij de luchtdoelartillerie 2 kanonnen met een propellertje. En dat heb ik toen ook op dat koningsschild laten graveren. En vroeger die schilden van de chatterie, dus toen altijd Latijnse tekst op. Hè. Dus ik heb de wapenspreuk van 13 gepakt. Air mea arena est. De lucht is mijn strijdperk. Ja, shit, er zitten ogenbulkjes erboven in de lucht. Hè, dus op zo'n manier. En in datzelfde jaar dat je onder de wapenen zoiets, best die koning geworden? Ja, en toen... Nee! Ik stond net in dienst. Ik ben dus de enigste koning geweest bij die chatterie die altijd met de krijgssucces gestangen. Maar ik moest op zondagavond terug naar de kazerne. En die bus die ging al om 5:30, 6:30. Ja, zondagavond, dat was ook de avond dat we Geert Roodboy gegaan. En ik zeg tegen de voorzitter, kan toen niet in een brief schrijven dat we zonnig shutters 4 hebben. En dat ik koning ben en dat, ja. Dus de burgemeester ondertekende dat toen nog. En ik met naar de kazernecommandant. Oh, ben jij koning van de schutterij? En dan begon ze een heel verhaal af te steken over de 10-daagse veldtocht. Hoe die schutterij ooit met hij gedaan. Ik zeg, ja, dat heeft mijn opa ooit verteld. Ik was bigot, dit wordt er over hij. Maar uiteindelijk heb ik elke zondag dat jaar shuttersfeest gehad. Zodat ik op maandagmorgen buitengewoon reisverlof had om terug te kunnen gaan naar de kazerne. Want anders moest ik op zondagavond terug. Ja, dat is dat dorpspolitiek. Ja, dat zijn leuke verhalen doen 30 jaar later. Dus ja. Bizar. Trouwens, in Neer hebben ze toch 2 schutterijen? Ja, klopt. Zoals ik bij de bussen schutten? Of? Nee, Sebastiaan is de ooischutter. Ja. Daar ben ik bij geweest, 33 jaar. Leuke OLS trouwens toen, Nou, voor mij was dat het laatste OLS. Ik was commandant bij die chatterie. Ja. En ik hang heel erg aan traditie en welke waarden en normen druk ze uit. Ja. En de ja, ik noemde dat altijd Sint En ik was een hele strikte commandant, dat zijn de regeltjes. Dat doen we.
de normen, ik zit ook in de normencommissie bij de OLS-federatie, voorziet niet in het meenemen van een wisseltrofee van een schietwedstrijd. Want dat is de hè? Dat is een wisseltrofee van een schietwedstrijd. Ja, en dan zag deze commandant, dat gaat niet met. Maar toen zag de voorzitter, dan gaat toen maar niet met. Ik zeg, nee, we gaan nou een wedstrijd, een Bundeswettersfeest. En dan beginnen we vanuit bescheidenheid, beginnen we weer opnieuw. Zeg, als ze een Olympische medaille wint, dan steekt ze ook niet de volgende wedstrijd met die medaille rond je nek op het startblok. En dat hebben wij als charterie ook goed te dragen. En natuurlijk, ik hoop dat we weer winnen met shit. En ik hoop dat we weer winnen de eerste prijs. Nee, dat knommel moest er zo in met. En nu werd er ook een heilige beeld met gedragen bij die charterie in neer. Ik zeg, nu rond je de heilige op exact dezelfde manier dragen als de Ik zeg, eigenlijk zit je een gouden kalf in het rond dragen. En dat past niet in de traditie van het shutterswezen. Nou, ik moest maar toes blijven. Ik ben helemaal met geweest. En toen heb ik nog een jaar gegereerd en toen ben ik er ook een uitgezet. Is dat ooit nog goed gekomen? Nou nee, ik ben nooit bij die charterie geweest. Nee, maar in de zin van, is dat nog een persoonlijk dingetje gebleven? Of, ja, absoluut. Absoluut. Er zijn nog altijd mensen waar ze niet meer door één deur kent. Ja, met de voorzitter want hij zei dat er dat niet gezag heeft. Maar ja, wat dat betreft heb ik een goed geheugen. Maar het heeft me wel opgeleverd. Ik ben toen naar het buitenland gegaan. Ik heb op een gegeven moment de stekker goed getrokken. Ik heb 2 jaar in Frankrijk gezeten. Alleen? Ja. Daar is geen gezin? Ik was toen getrouwd. Ja? Maar ja, goed, ik was via mijn werk in een burn-out terechtgekomen. Dat liep toen allemaal, dus ik was binnen 9 maanden mijn hobby, mijn werk, mezelf en mijn huwelijk kwijt. En toen ben ik uiteindelijk de stekker eruit getrokken, ben ik naar Frankrijk gegaan en dan ben ik zou er voor 3 weken hergegaan. Ik ben er uiteindelijk 2 jaar geweest. En ik werk nog steeds voor die stichting. Welke stichting? Het is een stichting Domein du Sablou bij het beheer, onderhoud, restauratie en exploitatie van een domein, 184 hectare, met een kasteel, 100 bos, een wijngewelf, bijgebouwde, 200 bedden, dat soort zaken. En er waren Nederlandse eigenaren, de oprichter van de zonen van de papierfabriek, daar heeft zich daar ooit eens zo'n chateautje in de donje gekocht. Een chateautje, ja. Ja, goed, voor $500.000 hebben ze die, maar dat slijgen wordt ongeroerd, hè. Dat was de ellende. Daar kieken veel luzie op, ja. En ik kwam er dus een zwaar overspannen toestand aan. Ik word even droed. Maar hij was ook arts en hypnotherapeut. Dus daar was wat eraan gaan. En ik kan toch hier onder behandeling komen. Oh, dat is goed. En binnen 3 maanden, hij had me helemaal bovenop. En toen zag hij, je kunt ook hier komen wonen en werken. Maar ik moest weer terug, want ik stond in de ziektewet. Maar ik was dus weer gezond verklaard. En voor ik bij Parijs was, was ik het. En toen heb ik hier mijn ontslag genomen. En toen weer terug naar Frankrijk. Waarom ben je eigenlijk nog 2 jaar weer terug heen naartoe gekomen? Omdat het een zeer eenzaam beroep was. Kijk, dat was een oprijlaan van hier tot achter aan de kerk, een kilometer. En 1 keer in de week zag ik de postbode eens, wat wel, dat bonjour. Maar in de winter was er niks te doen. Dan worden die 200 bedden onbeslopen? Dan worden die onbeslopen. Dat was eigenlijk echt voornamelijk in het hoogseizoen. Dat was er van alles. Was dat een hotel of een retraite? Nee, dat was een château. Dat was door Napoleon geschonken aan zijn wapenleverancier, want hij mocht daar gooit kanonnen. En dat kasteel van de Tempeliers, dat werd dan afgebroken en dat kreeg dus een vleugel wie Versailles, zeg maar. Met een sloopkamer, die had al 50 vierkantje meter. Ik heb dat eens bijgooien met de stopwatch. Vroeger had ze toch die reclame van de minste, de lotto won. En dan vies je naar de wc rennen en dan moet er zo lang rennen dat het niet hoort. Hè? Nou, ik heb dat eens bijgooien, dat ganse kasteel was ik gewoon 10 minuten aan het lopen als ik allemaal die gang door was. En zo'n gebouw was dat dus. Ja, dat moet geëxploiteerd worden. En dat gebeurde, die kostte dus het hele domein kosten ze huren, maar ook bepaalde stukken. Dat is in de jaren 50 en 60 was het van een adellijke Parijse dame. En die had de kindervakantiekolonie. Frankrijk kent sinds de Eerste Wereldoorlog. Allemaal die mannen gesneuveld, de vrouwen moesten het werk doen, kinderen 2 maanden toe. Dus die werden in de zomer naar een vakantiekolonie gestuurd. En die traditie heeft Frankrijk heel lang gekend. Dus eigenlijk allemaal die voorzieningen worden nog. Er was nog zo'n ouderwetse ziekenboeg uit de jaren 60, dat soort eigen kapel, groot wiengewelf, dat soort zaken. Ja. Goh, dus de eenzaamheid had ik weer eenzaamheid was er toch weer om toen terug te komen. Ik word toen hier weg, dat is groot geweest voor mij. En ik ben toen terecht, ik ga hier toe verhuur. En ik heb toen ben in Eindhoven terecht gekomen. Gewoon onder 13, onder 1 kap. Dat is wel heel gelukkig met een bekje van de Rommelmeert. En dan komen ze erachter dat het niet belangrijk is of ze op een kasteel woont of in een caravan. Het geluk moet in zich zitten. En dan een hele mindset gemaakt, een switch of mind in denken. Van wat is nu belangrijk, hoe gaat het om? Ik moest wel weer een hobby hebben, want die charterie dat zou je gewoon niet meer zetten. Dus ben ik uiteindelijk bij die imkers terechtgekomen, bij die bijen.
En dan komen ze er eigenlijk achter dat we ons druk aan het maken zijn als samenleving om de verkeerde zaken. Dit gaat fout. Dat is echt fout. Bezit. Ja, maar dat is niet belangrijk. Ja. En dan kom ik weer terug bij mijn school. Dat is één school, die kennen het woordje hebben niet. Die zeggen niet, ik heb een huis, ik ben met een huis. Om aan te geven dat ze niks kunnen bezitten. Ja, prachtig. Ja. Als ze dan, dus eerst net van het begin was ik alles kwijt. Ja. Voordat ze naar Frankrijk ging. Ja. Hobbywerk, mezelf, geluk, Huwelijk. Ja. Hoe sta je er dan over? Ja, goed. Ja? Dat is eigenlijk niks wat ik heb dit de behoefte dat ik nu nog heb. Weer een vrouw in je leven? Nee. Niet? Ja, ik zeg altijd ja, maar ik zeg er dan altijd wie we elkaar nog niet ontmoeten. We weten het nog niet.